Yeah, yeah. Yeah, yeah. Oh yeah. Ik was een graad 7. Toen schreef ik mijn eerste song. Dis wat ik doen voor een leven. Ik het geleerd, maar koop je mond. Ik het die matriek achter mijn naamie. Ik zit bij die huis, ik het die Hispanie. Voel zoals een loser, mijn broer, wanneer ik het die geld die. Elke dag voel alsof dingen niet veranderen. Want ik blijf nog bij mijn pa's huis. Zelfde tijd werk ik voluit hard aan mijn goal. Want ik wil mijn ouders recht bewijs. Bij je tijden voel ik moedeloos. Dan gooi ik mijn kouwatje. Ik gooi van mijn kouwatje. Ik krijg mezelf op een level hier. Ik gooi maar van mijn kouwatje. Want die is hoe een man afkoelt. Ik moest die